Een bijzondere man in alle opzichten. Maar wat hebben we genoten van jouw werk. Mooi. Dit is voor jou. Tegen dank. Hoe viel dit nou, het laatste ritje naar het Tjoekeloon? Krijgen zoals de meesten met veilig hoe komen. Verder is niks. Je bent er net weemoedig onder. Nee, ik hoop je wel attacken met mijn broers nou. Die hebben dat aardig wel. Absoluut, dat is mooi nou. Dat het verhaal die we tegen Jet hebben, 40 hier dit aan, dat keurig, prachtig. Jo bent een van die mensen die een steunpilaar voor de mensen nemen kunnen. En daarom vind ik het eer dat ik Jo vertellen mij dat zijn majesteit koning besloten had Jo te nemen als lid in de orde van Oranje Nassau. Dit is een geweldige verrassing. Als er wat georganiseerd wordt, ben ik er meestal bij betrokken, maar dit is buiten mij omgaan. Dus ik stel dit zeer op prijs dat het is. Ja. Dus geef mij de vlaggen. Maar ook die boodschap.